Nou, ik ben Marieke Blo. De werkzaamheden voor de scootmobiellessen, die verzorg ik vooral voor de gemeente Veenendaal. En dat doe ik dan vanuit de wet maatschappelijke ondersteuning, de WMO. Als mensen een scootmobiel hebben aangevraagd en ze kunnen er nog niet of ze durven er nog niet helemaal goed op te rijden, dan kunnen Bas van Silverhout, mijn collega, en ik ingeschakeld worden om wat lessen te geven, wat instructie te geven, om mensen veilig op pad te laten gaan. En dat vinden we belangrijk, dat vinden we ook leuk. We willen natuurlijk graag dat mensen zo lang mogelijk participeren aan het dagelijks leven. En van daaruit vinden we het ook goed dat ze veilig dat kunnen uitvoeren.